Maria, moeder van God, bid voor ons zondaars, nu in het uur van ons dood aan. Nou, en ging hartstikke dood. En toen begreep ik dat het allemaal één grote leugen is. Hoop helpt niet. Een stukje uit Eclipse van de Glaashuis. We wien ik bij de tolve jonge theatermakers van het Oerl Atelier. En ik ben onderwijs naar Vrouwk Oostra. Goeie, dit is Skielge, dit is Oeral. Het Sintje komt erbij, het wordt een mooie dag. Oké. Heb je je pinpas bij je? Ja. Vrouwkje Oostra komt dit hier voor de 11e keer op Oeral. Mooi vriendin, want dat is het leukst. Wat brengt je hier eigenlijk bij Oeral? Wat vind je? Nou ja, ik weet ook net in het begin wie het zei dat Oeral gewoon van de Maimer Zwaan. Dat is leuk en toen ben we de eerste keer gegaan. Maar ja, en toen werd het gelijk zo leuk dat het een soort verslaving werd. En het in een rijsteen, dat vind ik zelf altijd heel leuk. Ja? Leuk met mensen. Oh, dat treft het net, want er wordt heel iets meer via internet. Ja, nou ja, we hier via de vrienden hier wel wat kaarten. En toen later wie ik wat let mij de orenbestellingen. Dus ik ben hier om zo'n uur morgen in het weiland lijnen. En dan is het weer gelijk heel leuk. Mensen nu Den Haag neerst hier. Dus toen ik nummer 64. En dus later hier weet ik het gelok. Dan gist even voortkomst letter weer en dan bist aan de beurt. En als dan nog al je dingen krijgt, dan dat is dan ik wel een soort, nou ja, jet er ik bij. Vind ik zelf heel erg leuk dat dat nog zo is. Kom jongens. Ja. Wij fietsen nou in West. Zeg je hem nou een reportage van de Glaashuis. Ja. Op het natuurtheater De Nolkes. En zo waard aanroende sneun naar aanleiding van het stuk Eclipse het nieuwe amfitheater Nolkes Iepenen. Een theater boppen op de oude dwinger van Skielge. Onvries om Utens Kees Roda de eer om hier als eerste theatermaker gebruik van te maken. Vrienden, ik had een droom. Een droom die geen droom was, maar een visioen. Ik droomde dat de zon was verdwenen. Dat droomde ik. De zon was dood. De oeralbezieker wordt in het stuk Eclipse een pilger die het maar zien weens de wraad redden kan. Er is alleen nog één voorwaarde. Als het maar een diep gekoesterde wens is, gedaan met hart en ziel. Voelt u zich tot niets verplicht, u heeft tot aan de zonsverduistering de tijd. En dat is nu nog 50 minuten. Roda en zijn acteurs maken dit stuk vanuit improvisatie. En het gaat over hoop en wanhoop. Het zijn allemaal vragen ten aanzien van het lot. Hoe gaan wij om met het lot en met de duisternis? En daar worstelen de karakters mee. Ik ben in de oorlog geboren. Heb 2 Jappenkampen overleefd en mijn ouders niet. Ik ben 2 jaar geleden beroofd in mijn eigen huis. Ik sliep en ze stond ineens aan mijn bed. Sinds die tijd reiken mijn handen voortdurend naar iets ontastbaars. Hallo Maria, moeder van God, bid voor ons zondaars, nu in het uur van ons dood aan. Nou, en ging hartstikke dood. En toen begreep ik dat het allemaal één grote leugen is. Hoop helpt niet. Ik denk dat ik als schrijvende wijs mijn voorstellingen maak. Er is wel een idee en uit dat idee, waar de voorstelling over gaat, uit die inhoud, daar ontwikkelen zich de vormen uit. Dus het is een vorm die voortdurend in beweging is. Elke dag is er op het festivalterrein Westerkijn een urenlang het live forum Koffie en Kunstkritiek. Joert is Roda te gast. Nou, inderdaad, wat je zegt, die muziek is meer een ruimte, een mentale ruimte waarin die personages hangen. Dit is een boodschap. Jij moet een wonder verrichten. Een wonder? Jij moet het vuur van de zon bewaken. Ik? Yeah, you. Zou u uw wensfontein willen pakken en mij volgen? 3, 2, 1, 0. Ja, Ja, komt goed. komt goed.
Hey, krijg je net een houten kont van al dat fietsen? Nou, in het begin wel, maar het went. Het is de eerste dagen altijd zo. Hoe kom je nou tot je keuze? Want ja, er zijn 100.000 dingen hier te beleven. Hoe weet je nou waar je heen mag? Zo ga eigenlijk op een boord, even in het boekje van tevoren ik wil je mijn bestellingen voor via de vreun, dat het makkelijk is. Ja. En dan, dan vreeg je wel elkaar van wat zouden ze daar willen. En dan proberen we dat te krijgen. Ja. En als dat net slaagt, laten we ons verrassen. Dan is eigenlijk helemaal geen probleem, het is zo vol. Nou ja, dan zit ik wel bij voorstellen die ik net echt helemaal aan het verwachten voldocht. Nee, maar ja, dat is net zo slim. Nee? Het is een beetje een luxe probleem, want als meerdere vaststellingen haast. Dan, maar als mensen bijvoorbeeld in je vaststelling nemen en via er wat oren losse dingen en dan is het mis, is het natuurlijk sneu. Ja. Maar dat hebben we eigenlijk geen probleem mee. Okay. Dat is ik net zo vaak. Zei, ja, er is wel eens iets. En we gaan ook correct wat jongen weg van zijn. Nou, dat begrepen we net helemaal. Maar, maar het is net zo'n hele duur, hè? Want ja, trommelkoren, tientje of zo. Ja, mooi toegankelijke prijs. Ja. Wel, dat tientje. Ja. Ja. Nou, je hoort dan iets duurder, maar dan hoef je geen badskip te doen. Liekes oorheren is er ik weer een oorl atelier. Dit keer met 12 theatermakers uit Vlaanderen en Nederland. Ze jou het publiek een indruk van de voorstellingen die ze takkend hier hopen te spelen op oorl. In december heb ik een week een locatietheatermaak-workshop gevolgd. Dus een workshop locatietheater. En toen kreeg Atelier Oerol geen subsidie meer. En toen wilden ze toch heel graag iets doen. Dus toen hebben ze aan de 12 makers gevraagd die daaraan meededen: willen jullie een kort onderzoek doen? Als een soort van opmaat. Ja. En als er volgend jaar dan wel geld is, dan kunnen we dat verder gaan uitwerken. Dus dit is een no-budget product? Ja. En wat is het idee hierachter? Het idee hierachter? Nou ja, we wilden heel graag onderzoeken. We vinden het zo fascinerend dat de mens zo ongelooflijk nietig is in het hele universum. En tegelijkertijd zo ongelooflijk overmoedig. Alleen we veranderen het nog elke keer. Dus elke keer als je komt kijken is het weer anders. Omdat we nog zo aan het zoeken zijn eigenlijk. Is dat leuk of is dat juist... Spannend. Ja. Heel leuk. Ja, leuk en spannend. En toen dacht ik toen kwamen die mensen eraan. Toen dacht ik, het was ook een beetje... Dit is echt pas de 3e keer dat we... En elke keer weer opnieuw. Waarom heb je hier dan mee gedaan? Omdat het heel uitdagend is. Het zijn allemaal nieuwe dingen. Hopelijk ook heel veel jong aanstormend talent wat we kunnen leren kennen. En het geeft ook extra dimensie aan het oerelgevoel. Ik dacht ook, wat raar. Je gaat gedeeltelijk met de bus. Ik heb helemaal nooit in een bus gezeten op Terschelling. Okay. Dus gedeeltelijk in een bus, gedeeltelijk fietsen. En lekker veel. Ja. Zo is het ook een schoolreisje. Het is absoluut net een schoolreis. Ik hoorde dat ook in de bus wel heel veel mensen zeggen dat het, Ik vond het helemaal leuk. Gewoon om kleine stukjes te zien van wat er allemaal gemaakt kan worden. Ik vond de kabouters helemaal geweldig. Daar moest ik vreselijk om lachen. Die stukken zijn op zich nog niet helemaal af of zo, Nee, hè? dat klopt. Is dat niet erg? Ik hou sowieso wat meer van iets moet iets voorstellen en niet zozeer abstract zijn. Dus iets wat dan nog niet af is, dat spreekt me dan wat minder aan. Of sowieso wat abstract is of wat, Maar die kabouters vond je wel af? Ja, die vond ik wel af, ja. Dit weer het Oerljournaal.
Morgen zullen we naar het theater en naar een intiem bosconcert van Nienke Laverman. Nog een hele gezellige jongen.